never slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough. Welkom terug bij de oude camperwereld. Vandaag zijn we weer te gast bij Rentmobiel in Wesseling in Duitsland. En in deze video gaan we een geïntegreerde camper bekijken van Knaus. En natuurlijk gaan we deze Knaus E-Van 650 meg, die op een Fiat Ducato 8 staat, van buiten en van binnen bekijken. En laten we eens kijken wat de pluspunten zijn en laten we eens kijken wat de minpuntjes kunnen zijn. We beginnen eerst maar eens bij de deur. De deur is mooi uitgevoerd, een stevige handgreep en uiteraard volledig uitgerust. En wat handigheidjes, zoals hier een tassenhanger, maar ook hierboven zijn er nog 2 haakjes om spulletjes op te hangen. Een ander slimmigheidje is dit klepje. Dit kan naar voren geklapt worden en er kan hier een paraplu ingestoken worden. In deze integraal camper kunnen 2 gasflessen geplaatst worden. Wat jammer is dat er weer enkel een aansluiting voor 1 gasfles is. En geen T-splitsing in zit, zodat je beide gasflessen op een crashsensor kan aansluiten. De garage achter is lekker ruim en hoog. En zeer praktisch zijn de 2 rails aan de buitenkanten met ogen die op verschillende plekken verstelbaar zijn, zodat je spullen vastgezet kan worden. Tevens bevindt zich hier de volledige elektrische huishouding. Dit is de 12 volt groepenkast, 220 volt groepenkast. Dit is de oplader en dit is de booster. En voor het elektra binnen bevindt zich hier een AMG batterij. En deze knop is de hoofdschakelaar. Hiermee sluiten we volledig de stroom af. En natuurlijk ook erg praktisch is deze koffer met allemaal soorten sleutels. Op deze manier neemt de grote koffer niet te veel ruimte in beslag. En gelukkig is er ook nog wat opbergruimte beschikbaar achterin de garage. Met een 220 volt stopcontact. Aan de andere kant van de camper bevindt zich de 220 volt aansluiting voor buitenaf. Deze integraal camper is uitgerust met een cassettetoilet. En achter deze klep bevindt zich de verswatertank waar bijgevuld kan worden, alsmede de knoppen om water af te voeren. Bij deze camper is het mogelijk om een waterfilter te plaatsen. De verswatertank ligt ernaast. Vers water wordt bijgevuld door middel van deze knop eraf te draaien en de slang erin te steken. De verswatertank kan geleegd worden door deze knop open te draaien en het grijswater kan geleegd worden door deze knop om te draaien. Wat jammer is dat de 220 volt aansluiting niet via de bodem hier naar binnen wordt gebracht. Dat zie je vandaag de dag bij heel veel nieuwe campers wel. En via deze knop kunnen we het water uit alle buizen leeg laten lopen. En achter de bestuurdersdeur bevindt zich een klepje waar we de diesel en de AdBlue kunnen bijvullen. Verder is deze camper uitgerust met prachtige 16-inch velgen. En aan beide zijden bevinden zich prachtige grote busspiegels.
De neus van de camper oogt stoer en is prachtig afgewerkt. Wat de instap in de camper zeer makkelijk maakt, is het elektrisch trappetje waarover dit model beschikt. Deze Knaus Integraal Camper is 6,96 meter lang, 2,20 meter breed en 2,76 meter hoog. Wat ik erg praktisch vind, is de enkele handgreep die de deuren hebben. Maar deze vergrendelt de deur zowel boven als beneden. Om de deuren vast te zetten is helaas ook weer hier van het oude systeem gebruik gemaakt. Met de jaren droogt het plastic uit en scheurt en houdt de deuren niet meer vast. En wat zeer mooi uitziet zijn de getinte ramen in deze camper. Wat natuurlijk ook erg praktisch is voor de inkijk van buitenaf. Wat verder erg praktisch is natuurlijk die extra deur aan de bestuurderszijde. En heeft een hele zachte structuur hier. Voelt een beetje rubberachtig aan. Het dashboard is rijkelijk uitgerust met allerlei snufjes. Zo hebben we hiervoor van Pioneer een doorzichtige display. Wat het lezen van informatie onderweg een stuk plezieriger maakt, omdat het display echt in je oogveld zit. Het multifunctionele stuur is in leden uitgevoerd. Voelt prettig aan om beet te houden. Het menu wordt over deze knoppen geregeld. En het display hiervan zit tussen de twee wijzers. Daarnaast wordt de hands-free telefoon bediend. En aan de andere kant van het stuur bevindt zich de cruise control. En links achter het stuur bevinden zich alle knoppen van de verlichting. En rechts achter het stuur bevindt zich nog een hendel waarover de ruitenwissers volledig bediend worden. De afwerkzak van de versnellingspook is ook weer prachtig in leer uitgevoerd. Deze Ducato 8 is handgeschakeld en beschikt over 6 versnellingen. In het midden bevindt zich een multimedia center van Pioneer. Deze navigatie hebben we ook gezien in de Weinsberg Pepper Edition op Mercedes basis. De navigatie zit hierin en als we hier op de bovenste knop drukken, krijgen we toegang tot het volledige menu. Radio, USB, sticks, foto's, telefoon, we kunnen handy schakelen. En als we terug willen naar de navigatie, dan klikken we hierop. Alles is touchscreen, dus zeer modern en mooi. Het middenpaneel is erg makkelijk te bereiken vanuit de bestuurdersstoel. We kunnen hier makkelijk bij de knoppen. Hier kunnen we zeg maar de airconditioning bedienen en de verwarming. Alsmede hier alle knoppen hieronder. Links voor bij de deur zit hier een knop waarover we dus buitenspiegels kunnen bedienen. En wat erg goed geluid geeft, is dit weggewerkte spiekertje links voorin het dashboard. Doordat het in een soort klankenkast is gebouwd. En om het vocht aan de binnenkant van de ramen weg te krijgen, zijn hier een tweetal grote luchtroosters ingebouwd, die heel snel de ramen weer vrij krijgen. En deze roosters kunnen alle kanten opgedraaid worden. Deze Fiat Ducato 8 heeft een 2,2 liter dieselmotor, levert 140 pk en heeft ongeveer een gemiddeld verbruik 1 op 10. Een absoluut hoogtepunt in deze camper vind ik de stoelen. De voorstoelen kunnen namelijk gekoeld worden en verwarmd worden. En zelfs via deze knop kan er een ventilator aangezet worden. En via deze twee knoppen kan je de stoel
van boven tot beneden volledig op hardheid instellen. Dus voor mensen die problemen hebben met een rug is dit een ideale optie. En om de stoelen naar het zitgedeelte te draaien is het heel eenvoudig. Aan de rechterkant bevindt zich hier een knop. Die trek je naar je toe. Dan draait de stoel heel eenvoudig naar het zitgedeelte. De stoelen zijn mooi afgewerkt met een goede kwaliteit stof in 2 verschillende kleuren en zijn zeer goed op het lichaam meegevormd. Binnenin is deze knaus Ivan 1,96 meter hoog. De zithoek is zeer ruim en biedt genoeg plaats voor 4 personen. En onder de bank is de Truma Combi 6 hete luchtverwarming ingebouwd. Deze bevindt zich naast de verswatertank. En om de zittafel extra groot te maken, hoef je slechts hier onder de tafel een knop naar beneden te trekken. En dan draaien we dit extra blad om. En die kunnen we vervolgens in vele soorten standen bewegen. Wat mij ook opvalt, is dat er erg veel aandacht is besteed aan design. Bijvoorbeeld neem dit raam. Dit raam heeft een rolgordijntje. Is uiteraard volledig uitgerust. En heeft aan de zijkant ook nog van die mooie voorgordijntjes. Het keukenblok is aan zichzelf niet zo heel groot. En daar hebben ze wel wat op bedacht. Om wat extra werkruimte te creëren, is hier aan de zijkant een extra werkblad gemonteerd. Het ingebouwde gasstel beschikt over 2 gaspitjes. Ik hou zelf van koken en vind dus dit eigenlijk een beetje aan de krappe kant. Naast het kooktoestel bevindt zich een redelijk diepe spoelbak. Jammer dat er geen afdekplaatje op zit. In de keuken bevindt zich voldoende opbergruimte. In deze camper zit een grote De Ford koelkast ingebouwd. Overal in de camper vinden we bedieningsknoppen van de verlichting van de hele camper. Ze zijn ontzettend overzichtelijk, wat zeer prettig is. Hier bijvoorbeeld hebben we de knop voor het woongedeelte. Dit is de keuken. Dit is achter in de slaapkamer. En dit is de knop van het zitgedeelte. De toilet- en douchegedeelte zitten in 1 ruimte. Wat echt een slim systeem is dat deze wand kan omgeklapt worden. En zo heb je een afgescheiden douchegedeelte en blijft het toiletgedeelte droog. En om ruimte te besparen hebben ze een slimme oplossing bedacht. Ze hebben een schuifdeur geplaatst in de douchecel. Op deze manier verlies je hier zo in het gangpad geen ruimte. Achter in de camper bevindt zich een ruim vastbed dat eigenlijk gescheiden is in 2 aparte bedden. En via een ruime instap is het makkelijk om naar boven te klimmen. Echter, door de hoge garage hieronder hebben we dus hier minder ruimte. Dus hier is het heel moeilijk, voor mij al, om rechtop te zitten. Dus stoot je heel snel je hoofd tegen het dak. Ik zelf vind het wel heel erg prettig, zo'n groot bed. Er is heel veel ruimte. Kunnen we nog een beetje aan een kant oprollen. Het enige nadeel wat ik al zei was de hoogte hier zo. Verder ontzettend veel opbergruimte achterin.
En een groot voordeel is hier die opstaande rand. Daarnaast nog 2 apart geschakelde leeslampjes, zodat je je partner niet hoeft te storen als die wil slapen. Persoonlijk had het dakluik boven het bed van mij wel iets groter mogen zijn. Boven de deur bevinden zich 2 controlepanels, één van de verwarming van de Truma Combi 6. En over het andere controlepaneel kunnen we het grijswater en de verswatertank controleren, alsmede de accu's.